Barella. Papa, zie je, moment. Bape. Ja, Bape, paar slippers heeft gezet. Ja. Anders kan je niks doen. Ja, een beetje ziek, hè? Een beetje ziek, hè? Goed bepaald. Wanneer roep je? Ja, een stukje ouderdom, hè? Ja. Ja. We zijn allemaal geboren om eens weg te gaan. We weten niet hoe lang. Hoe lang je mag blijven. Ja. Dus ja, het is oma en opa van Gita en Kleten. En overgrootouders van Tihila, Elgibor, Jonathan en Shane. Ja. En van alle kinderen. Dag Shane, ik zie je niet, maar je bent in mijn ogen. Ja. Bloed. Oma. Oma. Oma Agnes. Oma Nani. Ja. Oma Nani. Ja. En dan. Dag Eddie. Hoe gaat het, Ed? Goed, namaskar. Hou van je, hoor. Lieve Eddie. En daar woont Sandra. Kleten. Sandra, hè? Kleten. Lieve Kleten, hoe gaat het? Goed? Het is zonde. Mag je best, dat is gewoon. Heilig, kind, ja. Gita, kleine Gita. Ik zie je, hoe was klein. Zo klein, mama slaat je zo op je billen. Ja, mama, Nani ruzie. Kom maar, maak ruzie met mama. Op Belwaarde. Dat is niet meer. Op Belwaarde. Wie is er niet meer? Nandu? Nandu. Ja. Nandu is er niet. Nandu is weg. Dag Gita, dag Kleta, dag Ed. Dag een kleine, hoeveel kleinkinderen. Ja. Amen. Dit is weer een beetje een rasoen, een telefoon. Ja. Zoet, ja. Amar baro bara yo jhare sing au to dam na ay ya kare ke de bhagwan hum sab us poklain wa poklain ke upar hai rekhal aaj boli se sent ke boli mudik pira na tha na mudik pira hai aur bachi hua bachi hua Ik heb lekkere bonen klaarmaken. Surinaamse bonen, hè? Die wil ik ook maar kijk bonen. Ja, met wat? Met konijnenvlees. Nee, met zoutvlees. Dan ze heeft konijnen gekweekt, ja. Dus die zal ik ook op de video zetten. Ja. En dan? Soep koken. Ja. Zeg wat dan? Kon je wat zeggen, Karine? Ah, dat kun je wel. Ja. Wat een herrie. Ja. Mau zie, tante. Ja. Dikke tante. Ja. Dikke tante is negoen. Ja. Dat boeken met zo. Zo, dat is lekker, ja. Kom ik wel eten hoor bij je. Ja. Zo, dus dat is Sandra en Maya. Ja. Zo.
Tagna. Push Bob. Het is het huis van Bob. Bob en Maya wonen hier. Ja, de bloemen van Maya. Push Bob, laat die zijn. Ja, die zegt Push Bob. Paradijs. Je naam is paradijs. Maar alleen Bakra is alles paradijs. Ja. Goli nee, va. Goli ja, Amerika. Ja, oh, Amerika, ja. Ja. China, China. Aha, ja, Chinese. Ja. Zo. Mooie winkel hier. En twee brood. En bol. Lekkere bol, hè? Ja, mooie bol. Ja. En popsiga? Mooie bloemtje, kijk. Ja, bloemen. Mm-hmm. Ja. Mooie bloemtje. Daar is mama plant. Mm-hmm. Gezond melk. Ja. Oh, maar jij zorgt voor Bob. Ja. Nou, ze zorgen goed wel, hè? Ze heeft 56 jaar. 56 jaar voor Bob gezorgd. Oh. Ja. Jongen, jongen. Ja. 56 jaar. En Bob drinkt lekker melk, hè? Nou, lekker? Wordt genezen, hè? Wordt gezond. Ja. Ja, jongen. Ja. Maar ja. God is goed, hè? God heeft jullie samengebracht en wij samen. Zo. Dankjewel, ja. Ja. Hij zorgt. Ja. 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 Amen. Yeah.
Fala, Cabé. Também já sei bem pelo menos. Me chama agora, né, Rafit? Onde é o cocosbom, onde é o bonti bom? Bonti. Horses. Eh? Yeah. So li pupato? For a cat when he was to met him pet. Yeah. Yeah. Era kai si. So geworden kreeg je naar les aan. Dat je zo groot bent geworden. Ja. En met ook. Ja. Zeg wat dan. Waar zijn jullie geweest? Naar les. Oh, les. En ging het wel? Ja, boah. Oké. Zo, dat is goed, hè? Kunnen jullie beter leren? Ja, nee, mag je pet wel. Je komt uit, uit Nederland. En Andio, hoe was het? Goed, was het goed? Ging het wel? Oké.
peper aan het plukken. De pepervrouw. Pepervrouw. Ze oogst, nee, ze oogst peper. Voor Ed gaat ze chutney maken. Chutney maken. Oei, ik heb een groene geplukt. Dat is ook lekker. Als je peper plukt, moet je met twee handen plukken. Zet, zet. Surinaamse pepers. Als Sandra. Oh, dat is wel leuk. Ja, is lekker hoor. Heb ik gisteren gemaakt. Oh, heb ik gemaakt voor die maken. Hallo. Zeg wat. Wat ben je mooi. Hé? Wat ben je mooi. Zeg wat. Kopje kraal. Nou, je bent echt mooi geworden hoor. Hé? En wat doet die Lore dan? Die is helemaal, die heeft zichzelf kaal geplukt. Nou, die eet alwara. Gewoon dit, gewoon dit. Hé! Kooi me, en zijn mannetje ook gebaren is van. No. Via de gevangenis. Gevangenis. Sandra heeft Ette daar in die kooi opgehangen. Dat is mooi, hè? Dat is mooi. Breng een beetje paddy daar naar boy. Neem hier. Die is mooi, die grijze. Kijk hier, hè? Ja, denk die grijze. Grijze, hè? Nee. Kijk alle vier op een rij. Ai, is mooi. Ze eten, ze hangen. Ja,
om elkaar te maken. Bonnie. Zet nou. Chapat. Wat is je vrouw gekomen? Zeg wat dan. Zeg wat. Waar ga je naartoe nu? Naar school. Oh. En doe je best op school, hè? Ja. Zo. Dat is jammer. Klopt. Cory, man. Je was zo ding. Dat is namoro shwiti wa. Akhir bita ek mo pa nga. Ano sa'yo po din eh? Dry fishy. Tama na sinay siya, salting to to, asain eh. Thank you.
plek, ja. Het is gewoon samen in elkaar, gewoon door elkaar. Of apart. Ja. Ja, dacht ik wel. Ja. Ja, dat zorgt voor haar kleinkinderen. Moet jullie eens op de film zetten. We hebben groenten. Zitten in je lichaam en staan jullie lekker op kruis. Hoe heb je dat? Moet je pakken? Ja, oké. Alles dat ik het kan. Als jullie er niet meer zijn, dan zien we jullie op de film. En daar in Black Tomato, heel goed. Is het lekker, ba? Lekker? Surinaamse bol is niet lekker. Is niet lekker. Hollandse wel, toch? Ja, dit is Surinaamse bol. Gewoon kan je met net acht brood eten. Ja. Kijk, zo. Oh, soppen. Net als kleine kinderen. Moet kaas zetten, toch? Boter en kaas. En dan is het lekker. Kaas is trana geworden. Moet je weggooien. Ja, pindakaas. Ja, met thee. Ja? Ja? Oh, zelf gemaakt. Oh. Van je eigen boom, hè? Eigen boom, ja. Zo, wauw. Doanikeren. Schoorsteen. Aha, schoorsteen, ja. Schoorsteen. Nederlandse schoorsteen. Nee, Surinaamse schoorsteen. Ja. Zeker dat niet, toch? Aha. Jamir? Jamir? Ja, wat doe je? Oh, ik kijk naar tv. Teken wel? Ja. Oh. Dit is het toy van Roel en Norma, ja?
Het is een woonkamer, hè? Ja, hier wonen ze. Hier wonen we en leven we. Ja. Heel gelukkig. Jazeker. Je hoeft geen winterjas aan te doen. Nee, God, nee, geen panty, hè? Maar het is nu wel koud, hoor. Ja, is het ook koud? Ja, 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 het is... ik weet het niet, het is een orkaan ergens in Zuid-Amerika. Het is Roel's stoel, hè? Of is het van jou? Huh? Wie zit daarop? Nou, dat is mijn stoel. Nou, zal ik Patricia wijzen? Dan moet je wel bijna, maar je hebt prettige koeien zijn er niet. Nee, hè? Die koeien die zijn... Welke koeien dan? Kom je achter dit toch? Oh, heb je weiland? Ik heb een weiland achteraan, ik heb een hele grote boerderij achteraan. Ja, zeg wat daar wel. Oh, naar Ed toe. Oh, leuk dat ze schatter is. Ja, volgende keer kom Ed ook bij, hè? Ja. Ja. En hoe is het met je laptop? Lukt het wel? Oh, gaat wel. Ja? Dus je hebt wel wat vooruitgang geboekt. Ja, wel. Okay. En we zijn blij met onze printer ook die we daar hebben gehaald. Ja? Oké. Okay. Ik heb de volgende nog. Nou. En weet je, die dingen zie je kosten. Het is niet te betalen. Ja, ja. Dus we zijn echt... Lekker papier thuis maken. Blij zijn we. Heb je een nieuwe pc dan? Of is die... Dat is al een pc. Ja? En het beeldscherm begint gek te doen. Ja, oh, de ja. Is kapot gegaan. Ja, die was een goeie. Ja, ik vind het zo jammer, maar ja. Het is helemaal niet zo goed, hè. Oh nee, toch. En we durfden niet te gaan reclameren. Want we hadden niet gezegd dat er in de doos was. Wat heb je vandaag gekookt? Huh? Wat heb je vandaag gekookt? Ik heb vandaag aardappeltjes gekookt met snijbonen. Dat is Hollands, hè, aardappel? Ja, gepofte aardappelen. Oh, ook dat nog. En wat hebben we nog erbij gegeten? Met een stukje varkenshaas. Mm, oh, lekker. Ja. Goed, hè? Dan moet je koelkast nog in de verf of gespoten worden. Ja, moet nog gespoten worden. Het was helemaal verroest. Ja. Zal ik LWG doorgeven? Even koelkast nodig. Okay. Nou, van binnen is hij wel goed. Nee, God voorziet, ja, ja, God voorziet, echt waar. Nee, maar het gaat goed met ons. Het is je oventje, je mag niet trouwen. Ja. Ja, tot daarmee ga je toch naar de markt. Ja, jouw even slipper geven. Oh, ik heb net buiten gelopen. Onze zithoek, smiddags. Ja, ja. Als het daar veel te heet is, zitten we hier altijd lekker een beetje relaxen gewoon, ja, te lezen ontspannen. En lekker relaxen. Ja. En wat is daar nog? Dat is hier gewoon een achteruit. Dat is de boerderij. Oh. Maar die koeien zijn hebben ze nou zijn aan de andere kant. Oh, de Keimans. Ja, oh. Alles zit hier zo in. Het is de goeie haven. Hoe pluk je ze dan? Gewoon, ik heb stok hier. Ik heb zo'n, oh, zo'n vang. Ja, ja. Een plukker, hè? Ja. Dat is de boerderij. Het is heel groot, hoor. Het gaat helemaal naar Bennypark. En daar zijn, daar achteraan staan de... Hier zitten heel veel kukwis erin, maar het is nu Keiman en ook Keiman, hè? Keiman, ja. Zo, niemand durft daar. Of ja, als Ed komt, gooi je hem daar. Want die gaan zwemmen. Ze maken het, ja, dat is de advocaat erboven, maar... Hij heeft alleen maar bloesems niet. Ja, en dit is de vuurzaak, ja. Leuk. En dat is je water. Water zit erin, hoor. Ja, dit is water, onze watertank. Ja. Zodat we altijd water hebben, toch? Mm-hmm. In zo'n plaats hebben ze geen... Maar die zuurzak van je mieren eten, toch? Ja, hij is een beetje mislukt. Deze wordt mislukt. Dat is je bitawiriboom. Dat zijn onze bitawiri. Oh, ja, nog je meer zeggen, ja. Oh. Ja. Dus bitawiri koop ik nooit. Bananen, hè? Ja. Ik heb bananen naast aan die kant, hoor. En dan bij op het lege erf plant ik daar. Dat zijn de buren van Roelen. Het is suikerriet, hè? Aha. Van de buren. Ja. Nou, ze heeft ook houtluis gekweekt, hoor. De buurvrouw zei, mijn buurvrouw zei daar aan de overkant, nou, maar weer een grote houtluisboom, dat je moet hem weghalen. Ik zei, nee, laat hem. Dus jij rijdt ook?
Of je fiets liever? Nee, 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 ik durf niet in de kamer langs. Aha. Ik ben een beetje bang. Ja, hè? Ja. Rustig. Zijn je buren, je overburen? Een beetje op de videofilm zetten. Ja, jawel. Zijn het Surinaamse mensen? Aha. Nee, Japan. En dat ben ik niet. Maar rustig hoor. Ik las dat niet. Kan je Frans praten met ze? Ah? Kan je Frans praten? Wat bedoel je? Jawel. Nee. Dat is je enige kana bloemetje. Mm-hmm. Ja, maar een heleboel, ik heb ze weggehaald. Dat ging daar een beetje over moeten. Hier wonen jullie, hier wonen Robert en Nova. In de Justinestraat 20, toch? Nee, kijk. Ja, ja. Zie je hem niet weten? Ja. Ja, het is achter die ijzer. Ja. Wel daar veel groen hier hoor. Ja, dat is een tv-antenne. Je tv-antenne. Net als in Nederland, die schoteltjes. Maar ja, hier heeft ze een antenne. Helaas heeft ze die gaten, die grote komen schoonmaken. Hebben ze mijn dak gewoon kapot gemaakt daarvoor. Ja. Dus het is nou even een beetje lelijk. Ja. Maar het is rustig gebeurd. Het is allemaal die boesboes, die gras. Die mensen groeten hier altijd vriendelijk hoor. Ja. Hier voetballen ze s'avonds, vrijdagavond, zaterdagavond maken ze, doen ze voetballen. Ja, zo, ja, dat is je tuin. Vertel eens wat dan. Ja. Mijn tuin, die ja. Ik met veel liefde probeer te onderhouden, aha. Ondanks het niet zo groot is, ja. Heb ik nog moeite om het... Maar ja, het is toch een bezigheid. Maar ja, de mijne is mooier, hè, met die pruimenboom en de appelboom. Ja, ja. Ja. En deze zaadjes heb ik nog van Siska's moeder gehad. Oh ja, ze... Ja, oké. Maar het bekker ging in het dubbele erbij. Was. Ja, maar als je nu bij haar langs gaat, als je ziet wat ze daar heeft. Ja, wat die me laten zien. Ja, het is prachtig. Ik heb gezaaid, uh-huh. Maar het zijn allemaal enkele. Ja. Oké. Okay. Dus ik ga ze weer een keertje ja. Met, ja, ja. Of als je naar Nederland gaat, dan koop je toch dubbele. Oh ja, dat is er ook. Ja, dat is een zuurzakboom, hè. Ja. Dat is zo. Nee, jullie zijn verder, hè? Weg huis. Ja, dat praat. Nee, dat is niet mijn straat. Dat is mijn straat. En daar achteraan is verder is de zee, hè? Is tenminste is water. Dus als je helemaal het eind zou lopen hier, dan kom je in een stukje moeras. Oh. En dan kom je... Oh, ja, ja, dat heb ik ervan gezegd. Echt in de natuur? We wonen eigenlijk, dus eigenlijk in Paramaribo. Maar in eigenlijk toch, toch hebben we het gevoel dat we eigenlijk, eigenlijk in het bos zijn. Mm-hmm. Lekkere natuur. In de natuur, ja. En dan moet je met een stok lopen. Met die honden wel. Ja. Ja, ja. Oh. Die honden die zijn zo... Oh. Misschien niks doen met zijn blaffen. Ja. Ik ben Marcusa. Ik ben toe Marcusa. Dat is Suriname, hè? Mm-hmm. Moet mijn broek even opdraaien of moet ik gewoon op de film doen? Op een DVD, hè? Ja. Yeah. Oké. Okay. Het is sterfruit, toch? Ja, noemen we. Dit is grasmambraam, die toch? Ja. Yeah. En ze noemen het in Nederland... Ster. Nee, het is niet. Hoe voel je? Dit is het kantoortje waar ik, wat ik heb. Je bent verhuisd? Huh? Je bent verhuisd? Vandaan naar hier. Mm-hmm. Een beetje overzichtelijker. Ja. Wie komt en wie gaat. Ja. Ja, het lukt wel aardig. Mm-hmm. Ik ben bezig de maand af te sluiten. Administratie over de maand januari. Maar je kijkt zo serieus, net als je vader. Ik ben zo gauw vader. Ja. Je moet een beetje rusten. Ja,
Ja, beetje rustig aan doen. Rusten. Ja. Rusten met mijn idee is, rusten is in het graf. Nee hoor. Alsjeblieft. Ja, zeg wat tegen je zwager dan. Nou, ja. Hij is OER, ne? Futter, ne? Dus ik zie wat tijd vrij maken om hier naartoe te komen om het een en ander hier te helpen. Ja. Elektricien, hoor. Ja, is elektricien. Het elektrogedeelte. Ja. Zo beter zijn. Ja. Kan je wat anders, wat dat? Zakgeldjes. Zakgeldjes verdienen, ja. Ja, kan je cola krijgen. Liefst een euro. Ja. Nou, dus dit is een sollicitatie oproep. Ja. Een sollicitatie. Ja, al moet er geen muggen zijn. Nee. Moet je meer hebben voor de muggen. Oké. Abo. Dat was het zo dan. Ja. Om het mee. En dat was je jonge jaar. Die jonge jaar, toen ik nog bij de politie zat. Ja. 9 jaar bij de politie gediend. Gelaten, ik heb er geen spijt van. Maar ja, het leven gaat door. Beter. Ja. En het is Kashmir. Zeg wat Kashmir. Maar administratieve kracht. Maar ik ben niet gelukkig. Secretaresse. Ja, ze helpt me met het een en ander. Zo, en banaan eten, hè? Ja. Oh, lekker, we zijn 3 bananen eten. Ja. Ik moet foto maken toen ik banaan eten. Oh ja, inderdaad. Zullen we nog doen. Ik heb nog. Ja, en Kashmira met haar sexy jurk. Babydoll. Babydoll, dans een beetje dan. Ja. En mama krijgt massage, ze heeft griep. Ja. Nou. Wil je langs gaan? Ga maar. Nee, ik ga. Oh. Waar zijn haar voeten? Oh. Wat is die stoel? Ja. Wat is die stoel van Kashmira, hè? En Kashmira? Oma lekker klaarmaken, ja. Kan Jonathan zien, zo. Oh, dat is oma. Ja, ik heb hier niet meer. Nee. Ik heb hier gespeeld. Ja, toen was hij 1 jaar. Ja, toen was hij 1 jaar. Hé, en Camille. Mm-hmm. Dat is hier gestoeid. Zo. Ja, genoeg ruimte, hè? Ja. Voetbal. Kashmir, zeg wat. Kashmir, zeg wat. Oh, banaan. Ja, we hebben flink gegeten, hoor. Ja. Het is echt in de ochtend. Ik heb niet wat zo, ja. Moet ze banaan hebben? Hoe snel banaan? En Stan moet wat rustiger aan doen met zijn werk. Dat heeft hij zelf ook ervaren. Hij voelt het ook, dat hij 2 dagen een beetje rustig aan gedaan heeft. Toch? En dat het wat lichter is, de pijn. Ja, is het niet zo, Stan? Ja. Nee. Ja. Voor de vogel. Ja? Oké. Okay. En hoeveel jaartjes ben je? 3. Oh, grote jongen. Hij is toch geen naar school, toch? Ja.
En waar is daddy? Oh ja, drie. Ja, waar is daddy? Wijs maar even. Wat? Welke? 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 Ga wijzen. Ga wijzen. Welke? Ga dan loopt naar daddy. Oh, zij is je daddy. En waar is Mimi? Waar is Mimi? Waar is Mimi? Oh, bossie van... Oh. Ja. Wat doe je, Kashmira? Oké, het verdient. En wat doet verdien nou? Huh? Wat doet verdien? Gaan we fietsen? Ja, hè? Oh. Zo, fiets even dan. Laat Jonathan zien hoe je fietst, ja. Ja, fietsen. Zo. Ja, kom op, ja. Rondjes draaien, ja. Ga dan. Jawel. Record, yes. Okay. Uh-huh. Yeah, yeah. Oh, Okay. Yeah. Die gaat met zijn auto toe. Ja. Wat is je hand? Waar is Johan? Hij is daar achterop. Hmm. Hij heeft alles goed op hem gegeven. Ja? Oké. Waar is hij? Hij is daar. Hij is jonger. Hoe heet hij? Dat is Johan. Hoe heet hij? Blackie. Blackie? En hoe oud is hij? Het is ook massage. Dat is liefde. Op het laatste gezicht. Ja, dat kan je wel zeggen, liefde op het laatste gezicht. Ja, nee hoor. Het is liefde als je voor je vrouw zorgt.